Goedemorgen beste kijkers. Vandaag zijn wij in Duitsland op de motorshow van Essen. En ik kan u beloven, dit wordt een spektakel. Dit is een soort lifestyle beurs, maar dan op motorgebied. Een trend die je ook in Duitsland steeds meer ziet opkomen en waarschijnlijk later ook bij ons zal komen, is dat je klassiekers ziet die gecustomized worden. Nou, wie kent hem niet, die Volkswagen Käfer? Iedereen toch? Voor wie denkt dat dit alleen een mannenwereld is hier, is niet zo. Als u van uw vrouw houdt en u wilt dat ze met een klassieke auto rijdt, dan geeft u haar natuurlijk een VW Golf van 1985 in Burberry uitvoering. Wat nieuw is op deze Essen Motor Show, is toch een gedeelte waar de elektrische auto's staan. En voor de eerste maal, u ziet hier de Renault, ook in Elia uitvoering, dus zeg maar getuned. En u ziet wel voor welk publiek zo'n auto bedoeld is. Getuned door Elia. En dan heet hij Twingo 3 Evo Style. En wat kost zo'n auto dan hier in Duitsland? U gelooft het niet. 13.333 euro en 33 cent. Een leuke auto. Ook André Rieu heeft af en toe een nieuwe auto nodig. Volgende week wordt hij afgeleverd en die Duitsers vonden het heel fijn als ze hem nog even hier mochten houden. Zoals u voor mij kunt zien, hebben wij ook collega's die waarschijnlijk of op de verkeerde beurt zijn, of ze komen niet voor de auto's. Wie kent niet Volkswagen Karmann Ghia? Een auto met de motor achterin. Een chassis met daarop gemonteerd de carrosserie, geschroefd. Ik laat u deze auto speciaal zien om te laten zien hoe ver je kunt gaan in het bouwen van een custom auto. Van deze Karmann Ghia is alleen overgebleven als die rijdt, dan zegt hij, ah, daar gaat een Karmann Ghia. Klopt. Voor de rest is er niets over van deze Karmann Ghia. Er is ingebouwd voorin een Viper VT 650 pk. Dus die wil wel. En ook de voorras en achterrasconstructie zijn totaal gewijzigd. Je moet niet vragen wat dit gekost heeft. We zijn nu bij een bedrijf wat heel veel Lamborghinis heeft staan. Lamborghini, een Italiaans sportwagenmerk, waarbij als je kijkt naar de evolutie van het merk en je kijkt naar deze Countach, dan is dat eigenlijk bagger. Hoeveel mooier, exclusiever Italian design is deze Lamborghini 400 GT met touring carrosserie. Dit was een Lamborghini. Dit is een auto die je pakt. Deze auto heeft emotie.